Ruim 80 miljoen voor zorgprojecten in Zeeland vanwege het grote tekort aan zorgpersoneel. Ja, die gaan we niet vinden. Die mensen zijn er niet. Dus we zullen oplossingen moeten bedenken om de zorg anders te organiseren. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland herdenkt ramp van 53. En onzekerheid over basisschool blijft. Goedenavond. De Zeeuwse zorg krijgt 83,4 miljoen euro om vernieuwingen door te voeren die de zorg toekomstbestendig moeten maken. De Zeeuwse zorgorganisaties zijn heel blij dat het geld er komt, want het is hard nodig. Dat is zeker mooi nieuws. En ook het moment dat we echt concreet kunnen beginnen aan de plannen die we hebben voor heel veel initiatieven. Daar zijn wij heel erg blij mee. We hebben een periode achter de rug van vooral planvorming. En ja, nu kunnen we ook echt gaan starten, dus wij staan te trappelen. En dat is niet voor niets, want dat er iets moet gebeuren is wel duidelijk. Als we onze zorg blijven leveren zoals we dat nu doen, dan zal dat betekenen dat we in de toekomst met steeds meer patiënten, maar niet meer mensen in de zorg, een tekort gaan krijgen van 7500 zorgmedewerkers voor heel Zeeland. Ja, die gaan we niet vinden. Die mensen zijn er niet. Dus we zullen oplossingen moeten bedenken om de zorg anders te organiseren. En gaat dat lukken, denkt u? Daar hebben we zeker goede moed voor dat dat gaat lukken. Anders hadden we deze zorgaanvraag ook niet verzilverd gezien. Het geld wordt verdeeld over 10 zorgorganisaties in Zeeland waar het voor allerlei verschillende projecten wordt ingezet. Wij zullen vooral het geld gaan besteden aan passende thuiszorg. Wat vooral gericht is op hoe kunnen we mensen zo lang mogelijk zelfstandig thuis laten wonen. Eigen regie. En daar gaan we vooral volop inzetten op het inzetten van hulpmiddelen, technologie. Om dat zo lang mogelijk zelfstandig thuiswonen ook echt mogelijk te maken. Daarmee moet je ook denken aan digitaliseren van bepaalde zorg of zorg op afstand. Met thuismonitoring bijvoorbeeld. En verminderen registratielast. Waarbij we dus minder willen registreren en het personeel meer tijd willen gunnen om echt aan de patiëntenzorg te leveren. Daarnaast is het natuurlijk zo dat nu pas de financiering rond is en we nu aan de slag gaan. Er zijn een heleboel ideeën, maar we moeten nog beginnen daarmee. En we hebben nu geld voor de komende 5 jaar om al die plannen in de praktijk te gaan uitvoeren. Dat is een enorme operatie waarin we die verandering echt gaan proberen in te zetten in heel Zeeland. Maar daar hebben we heel veel zin in. Ja, aangeschoven zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, we hoorden het al, hè? Een tekort van in 2030 7500 medewerkers in de zorg. Ja, met dit geld moet gekeken worden hoe gaan we dit oplossen. En ik hoorde al iets over passende thuiszorg. Hè? Wat gaan we doen? Ja, kort gezegd, er wordt echt van alles gedaan. Hè. Er zijn allerlei projecten die of al lopen of nog opgezet moeten worden. Dan gaat het bijvoorbeeld om technische snufjes of digitale middelen om mensen langer thuis te laten wonen of om ziekenhuispatiënten in hun eigen huis in de gaten te kunnen houden. Maar het gaat ook om het voorkomen van onnodige zorg en ook minder administratieve taken voor zorgpersoneel, zodat ze wat meer tijd hebben voor de patiënt. Maar tegelijkertijd, dat geld is nu pas toegezegd en dat geld wordt gebruikt om op zoek te gaan naar oplossingen. Dus heel veel daarvan moet nog in een volgende fase wat concreter worden gemaakt. Maar goed, 83,4 miljoen, dat is wel heel veel geld, hè? Dat is heel erg veel geld. Maar ja, het is echt het grootste subsidiebedrag wat in deze regeling tot nu toe is toegekend. Maar dat is eigenlijk ook niet gek, want het is ook de eerste aanvraag waar alle zorgorganisaties in een hele provincie achter staan. Dus het is ook een hele grote aanvraag. En daarnaast is het ook een investering. Want ja, als je niets doet, kost dat uiteindelijk ook geld. En bovendien zeggen die zorginstellingen zelf dat als alle voorstellen uitgevoerd worden, dat ze het geld binnen een jaar kunnen terugverdienen. Jannes Goedbloed, dank je wel. Er komt na 5 jaar weer een Zeeuw in de Eerste Kamer. Robert Lieversen van Leefbaar Schouwen-Duiveland neemt volgende week zitting in de Eerste Kamer voor de BBB, waarvoor hij op de lijst stond. Hij volgt een BBB-senator op die de politiek niet meer met zijn werk kan combineren. De 40-jarige Lievens was een van de oprichters van Leefbaar Schouwen-Duiveland en neemt eind van de maand na bijna 20 jaar afscheid van de gemeenteraad. Lievense is in het dagelijks leven strategisch adviseur bij de gemeente Noord-Beverland. De politie heeft een 21-jarige man aangehouden in het middengebied van Vlissingen. Want daar zijn begin van de middag knallen gehoord. En volgens de politie lijkt het te gaan om een schietincident. Het is nog onduidelijk of er met een vuurwapen of met een alarmpistool is geschoten. De politie onderzoekt de mogelijke betrokkenheid van de 21-jarige man.
Tolen heeft samen met 7 gemeenten in West-Brabant een brandbrief gestuurd naar de Eerste Kamer over de designerdrug Flakka. Ze willen de werkzame stoffen van Flakka zo snel mogelijk laten verbieden. Op deze beelden uit Amerika is te zien waarom Flakka ook wel de zombiedrug wordt genoemd. Het kan psychoses en agressief gedrag veroorzaken en is 10 keer zo verslavend als cocaïne. De politie in de regio West-Brabant heeft te weinig mensen om met deze nieuwe overlast om daarmee om te gaan, schrijven de gemeenten in de brief aan de Eerste Kamer. Het is vandaag 71 jaar geleden, de watersnoodramp. Het wordt op verschillende plaatsen in de provincie herdacht. De officiële herdenking was vanochtend bij het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Wij gedenken vandaag hen die het slachtoffer werden van het water dat in grote hoeveelheden en met geweld over de doorgebroken dijken kwam. Door een combinatie van zware storm met hoogwater en springtij. Velen waren kansloos. Ik moet dan vooral denken aan hoe bang de kinderen moeten zijn geweest. Hoe angstig het is om het kolkende water te horen komen. Hoe eng het is om op het dak van een huis te wachten op hulp. Hoe koud het moet zijn geweest die nacht. En hoe het voor altijd het leven van deze kinderen heeft veranderd. Op deze basisschool in Nieuwerkerk werd de afgelopen weken veel aandacht besteed aan de watersnoodramp. De leerlingen schreven gedichten. Watersnoodramp, verschrikkelijk natuurlijk. Ik vind het niet leuk en ik vind het zuurlijk. En ik zei, dit mag nooit meer gebeuren, daarom sluiten we voor het water nu de deuren. Tijdens de lokale herdenking in Nieuwerkerk werden enkele van de gedichten voorgedragen. Mijn moeder riep mij en ik moest naar het dak komen. Ik weet niet meer hoe ik die nacht ben doorgekomen. Het doet pijn als ik aan die koude nacht terugdenk. Dat ik nog leef is een geschenk. En op de pagina omroepzeeland.nl/watersnoodramp vindt u nog veel meer verhalen over de watersnood van 71 jaar geleden. De Zeeuwse Delta Ride for the Roses komt dit jaar voor het eerst over de rijweg van de Zeelandbrug. De deelnemers die 120 kilometer afleggen in Midden-Zeeland komen er op zaterdag 8 juni overheen. Het was de bedoeling om dat afgelopen jaar al te doen, maar toen kon dat vanwege werkzaamheden op andere wegen niet doorgaan. Tijdens de landelijke Ride for the Roses werd al wel 3 keer over de Zeelandbrug gefietst. Op zondag 9 juni gaat de Ride Zeeuws-Vlaanderen voor het eerst over de Belgische grens. Want dan rijden de mensen die 120 kilometer afleggen tot aan doel. En verder heeft de organisatie een nieuw onderdeel, de Family Ride, over 25 kilometer. We hebben wel een beetje gezien dat we op een gegeven moment een beetje te veel het imago van racefietsers kregen. En dat willen we ook wel behouden, maar daarnaast willen we echt wel uitstralen dat we een ride zijn voor iedereen. Dus vandaar die Family Ride, dat gezinnen met jonge kinderen ook mee kunnen doen. En vanaf vandaag kan iedereen zich inschrijven voor de Zeeuwse Ride for the Roses, die dus in het weekend van 8 en 9 juni wordt gefietst. Het kort geding van Omoda tegen de Chinese autofabrikant Chery is van de baan. Het Zeeuwse modebedrijf wilde naar de rechter stappen omdat Chery een nieuw automerk onder de naam Omoda op de markt gaat brengen in Nederland. Maar beide bedrijven laten nu weten dat ze elkaars productgroepen respecteren. Maar wat nou precies is afgesproken, dat is niet bekend. Het besluit over de toekomst van basisschool De Regenboog in Hoedekeskerken is weer uitgesteld. Deze week zou scholenkoepel Albero besluiten of de school open blijft of dicht moet. En de ouders die putten hoop uit dat uitstel. In Hoedekeskerken werd de afgelopen tijd actie gevoerd. Ouders probeerden te voorkomen dat de basisschool in hun dorp verdwijnt, omdat er niet genoeg leerlingen op zitten. Het besluit laat nu nog langer op zich wachten. Ergens geeft het me een heel goed gevoel. Wel heel positief, zeg maar, want er zijn toch allerlei dingen in beweging. En ja, het geeft me wel het idee, ons allemaal eigenlijk, dat er hele mooie uitkomsten aan zit te komen. Eerst zou dinsdag al uitsluitsel komen over de toekomst van de school. Maar ook vandaag blijft het nog onduidelijk. Ik denk dat we gewoon rustig afwachten. Een beetje geduld loont. Dus wat dat betreft zijn we positief, ja.
Scholenkoepel Albero wil niet reageren waarom het besluit is uitgesteld. Na de regen van afgelopen nacht was het vanochtend eigenlijk direct zonnig in Zeeland. En dat bleef de hele dag zo. En dat is natuurlijk ook wel weer eens fijn. De komende dagen is het een beetje wisselend, maar de temperatuur die kruipt op naar gemiddeld 10 graden. En vandaag is de spreidingswet officieel ingegaan. Provincies en gemeenten moeten dit jaar samen 96.000 opvangplekken voor asielzoekers creëren, waarvan ruim 2100 in Zeeland. En kijk nou op onze site en ook op onze app wat dat voor elke Zeeuwse gemeente betekent. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.